Overal in ons land vallen bomen ten offer aan wegen of huizenbouw. Vaak kost het te veel geld om ze uit te graven en ergens anders weer te planten. Met deze mechanische boomverplanter is het mogelijk ook behoorlijk zware bomen met wortel en al in één keer uit te graven en naar een andere plaats te transporteren. Dat gebeurde onlangs in Hilversum met 7 35 jaar oude moseiken die een nieuwe bestemming kregen in een nieuwbouwwijk. Het hele karwei werd in één dag geklaard voor de som van ongeveer 7000 gulden, oftewel 1000 gulden per boom. Dezelfde firma is ook op andere wijze betrokken bij het behoud van bomen. Wij volgden een ploeg bij zijn werk in Tubbergen, waar een meer dan 300 jaar oude eikenboom onder handen werd genomen. Waar dat nodig is, wordt het rotte hout in de stam weggehakt tot op het gezonde hout, dat daarna geïmpregneerd wordt met een schimmelwerend middel. Aan zware takken wordt soms een stormverankering bevestigd van staaldraad, dat strak gespannen wordt in de oksels, maar hoger in de kruin losser, opdat de takken in de wind kunnen bewegen. Op plaatsen waar takken gespleten of gescheurd zijn, worden stalen hechtingen aangebracht om de ringspanning te herstellen. Soms gebeurt dat ook als de deskundigen rotting in een tak hebben geconstateerd. Dan wordt die opengehakt en na verwijdering van het rotte hout geïmpregneerd, waarna ook hier de hechtingen met moeren worden vastgezet. Daar waar vocht van boven kan binnenkomen, wordt een drainagebuis aangebracht. Zo blijven monumentale bomen in ons land behouden dankzij het werk van deze deskundigen, die zich niet aan onrechte boomchirurgen noemen.